De beelden schokten miljoenen kijkers over de hele wereld. Zaterdag ging de Deense voetballer Christian Eriksen plots neer en hij moest gereanimeerd worden. Voor veel kijkers was dit een besefmomentje. Waarom kan ik eigenlijk niet reanimeren? De aanmeldingen voor het Dordtse cursuscentrum raakten in een stroomversnelling hierdoor. Ik zat er niet naar te kijken, maar op het moment dat het gebeurde ging mijn telefoon rinkelen en ik kreeg appjes binnen. Collega's van me belden en die waren erg onder de indruk van wat ze zagen. Dus ik heb gelijk overgeschakeld, zelfs even teruggespoeld. Dat kan tegenwoordig en heb ik die beelden zitten bekijken. Ja, heftig. Heftige beelden om te zien. 29 jaar. Je kan zomaar in één keer omvallen. Iets soortgelijks als bij Eriksen overkwam Martin Koch. 5 jaar geleden, op 60-jarige leeftijd, raakte hij onwel tijdens het hardlopen. Alerte omstanders die konden reanimeren, redden zijn leven. Ik deed mee met een hardlooptraining, voorbereiding voor weer een aantal kilometers in de benen te krijgen. Het was gewoon een training op een woensdagavond. Ik kwam wat gestrest thuis. Het was laat, ik had geen tijd om te eten. Toen ben ik meteen naar de training gegaan. Dat heeft ze misschien allemaal toe bijgedragen, dat weet je niet. En op een gegeven moment, midden in een training, tussen twee oefeningen door, viel ik plat op de grond, met elkaar dus op het asfalt, midden in het Wantijpark. Het feit dat ik hier nog zit en 5 jaar later, of ruim 5 jaar later, dit nog kan vertellen. En ik ben ook groot voorstander voor zoveel mogelijk mensen die kunnen reanimeren. Niet alleen voor mij, maar jij hebt ook een hart. Meer mensen in deze ruimte hebben een hart. Iedereen kan het gebeuren. Dat zie je, een topsporter, een amateursporter, dat kan iedereen gebeuren. En waar gaat het dan om? Dat er mensen om je heen zijn die te herkennen en al hun moed verzamelen om te starten met reanimeren. Ja, en een beetje geluk, en dat heeft hij gehad, is er een AED in de buurt. Heb je geluk als je hart stilstaat? Als je 29 bent niet. Je hebt eigenlijk nooit geluk als je hart stilstaat, maar je hebt wel geluk als die voorwaarden er zijn. Net als bij Eriksen is het voor Martin allemaal goed afgelopen en meteen meldde hij zich aan voor een reanimatiecursus. Ik ben informatie gaan zoeken hoe dat werkt. Nou, het is dan een kwestie van iets inlezen en één avond een training meemaken. Maar het is echt heel laagdrempelig. Ik denk dat iedereen het kan doen. Je kan je overal in Nederland bij wel 500 locaties aanmelden voor een reanimatiecursus. En in 2,5 uur tijd leer je gewoon basisvaardigheden om de eerste hulp te verlenen die nodig is.